Nee, dat... Klinkt goed, ja. Ja, klinkt het goed, dus ik kan ook gewoon praten en doe neemt het op. Ja. Nou, leuk dat je met me jongen naar een video van de Friese vlogger. Ik ga het helemaal vrije hand. Want er ben namelijk aan de andere kant in 2 man in mijn camera, dat is die. En daar zit hier met het geloord. Misschien kan je het even Shannon eens even vragen. Daar zit er. David. Die doet het geloord nou. Ja. Nou, dat is toch fantastisch, hè? Dus dan kan ik nog gewoon heel vrij hoe zit erin als een soort van vrije man. Ik hoef je een GoPro bij te houden. Ik hoef je een gewone camera bij te houden. Ik kan gewoon rennen. En dat dan de geloordsman even goed lustert, dan ja, dat is ook zijn eerste keer, hè? Dus nou, ik kan wel een stukje rennen meestal. Ik weet niet, dat kan je me bijhouden, dat is de vraag natuurlijk, hè? Ik zal heel rustig rennen, in een soort van slow motion. Zo. Nou, zo komen we hier van de stad net terug, hoor. Geweldig. En omdraaien voor de grap zijn, hè? Maar je moet net erin, hè? Nou ja, je moet er gewoon niet vallen, hè? Ah, goeiedag mevrouw. Goeiedag. Mag ik je wat vragen? Nee. Nee? Sorry? Mag ik je wat vragen? Nee, ik heb een afspraak, sorry. Oh, Ja. oké. Nou, pas op voor de Ja, wind, hè? fijne dag. Ja, tot ziens. Hij weet ik vanavond dat nog waait of net? Ik ga die wel eens jaren zien, jongen. Bij Klarenkoek. Ja, jij werkt bij Klare Koek, toch? Nee, nu niet meer. Ik Nee? heb daar stage gelopen. Je hebt Dus, stage gelopen. Ik maak een video namelijk hier op straat. Ik praat even met de mensen. De Friese vlogger. Ja, de Friese vlogger, ja. Ja, wat vies ervan? Ja, leuk. Ik zie het wel eens op Ja, hè? YouTube. Dus, Maar dan praat ik gewoon Fries. ja, klopt. Maar wij praten nog Hollands in die. Ja, nou, ik praat altijd met mensen dat ik die voor het eerst inkom, gelijk Hollands of zo. Dat ook, nou, is instinctief of zoiets. Ja. Dus vandaar dat ik... Oh, Ja. maar waarom dan? Want ik is in principe, ja, ik doe het nog zelf ook verkeerd. Ja, Hè? Ik nou, vier het zelf ook wel eens. Ja, maar ik ga- eigenlijk zou ik gewoon in het Fries beginnen, maar dat is toch? Ja. Wat ik altijd heb bij, als ik in een klas zit of zo, dat ik Ja. dan met die mensen de hele dag Hollands praat. Ja. En dat ik dan, nou ja, weet ik dat diegene Fries praat, dat ik dan net gelijk oerskakel naar het Fries of zo. Nee, als je dan een bepaalde gewenning hast om in een Ja. bepaalde taal te praten, dan bloost er in heen. Ja, precies, dat klopt. Ja, ik heb dat vaker inderdaad, terwijl ik best wel gek is. Ik ken mensen die praten inderdaad al jaren Hollands maken hoor, terwijl ze allebei daar gewoon perfect Fries praten kennen. Ja, ja. Nee, dat is echt gek inderdaad. Ja. En dat probeer ik wel eens dat je, nou ja, met echt bekende vrienden Fries te praten, maar toch heel gauw praat je weer Nederlands of zo. Het is wat Bist makkelijker. je Fries opgevoed of niet? Ja. Dat wel. Ja, dus du bist eigenlijk wel... Praat ik het liefst Fries of praat je liever Hollands? Ja, dat leidt er dus echt om een... ja, het praat makkelijker Fries als ik echt in die modus zit. Dus, En hoe stiet het Jood in de krant? Er stiet een bericht dat als je naar de ING tab bellest, dan willen ze geen Fries niet waarom praten. Ik wil Oh. praten medewerker Fries, dat mij net van de ING. Oké, dat is een regel. Vies er het weg toch bij een bank dat ze die een taal spreken? Als we zeggen, Ja. ik ga op in het Fries en dan mag ik Fries waarom praten dan net? Als zij het gewoon kennen, dan vind ik het wel belangrijk voor het behoud van de taal om gewoon Fries te praten. Dat vind ik wel wichtig in ieder Ja, geval. wichtig, ja, mooi woord, hè? Wichtig. Ja, wichtig. Broek staat wel eens, dat wichtig. Ja, ik broek wel dat soort woorden. Ja. Vies het leuk, of de Friese taal, of mooi? Of... Ja, zeker. Ja, ik ben blij dat ik Fries opvoerend ben. En ja, je jaren het net zo vaak. Dus, Maar goed, maar misschien weer verder, ik weet ja, het niet, hè? ik ben Maar, naar de trein. Oké, nou, Nou, fijne treinreis, hè? Bedankt voor het praten. Blom, Ja. hou je die van je kriegen of ga je die naar je tab brengen? Ja, ik ga die krijg van een vriendin van mij kregen. Ja. Want even zien, het is laatst iets keer met mijn vriend. Oh. En zij, ja, dat wie hartstikke verveeld. Ja. Maar even zien, had mijn vriend dus, om mij te troosten en te verrassen, had de jongste vriendin van die geen relatie had, Ja. die had mij gekregen voor Valentijn. Dus hij had mij al je dingen jong gekregen. Zij zegt correct voor het keer dan. Oh, wat leuk, hè? Ja, echt hartstikke leuk. Nou, dat is wel heel fijn. Dat is in ieder geval waarom vallen kerst op zulke aardige vriendinnen, ja, zo is. klopt. Ja, ze had echt mij alleen maar het helpen weg. Dus Ja. ik vind dat echt hartstikke fijn. Ik ben echt dankbaar voor ze. Ja, nou ja, vervelend denk ik. Want ja, het is, ja, moet even shit, het is wat Valentijnsdag natuurlijk. Die Ja, laatste klopt. 14. Ja. Ja, zie maar, ja, dat vaak ze kregen. Ja, nou, hartstikke leuk. Hè. Ja. Dankjewel. Hè. Hey, en jij doet praat Fries, want ik wil eigenlijk een vraag stellen hoe het Fries. Hoe wichtig is Fries voor die? Nou ja, een cent van, ik ben zelf voor 16 jaar ga ik eigenlijk in totaal Friese omgeving zitten. En nou
zeker op Van Hal. Dus daar ben ik veel meer Nederland, maar op zich wel belangrijk zo. Ja, hè? Dan, ja, mijn hele familie spreekt het. Ik kijk altijd in de buurt van Dokkum ga ik zitten, dus ik woon direct de voertaal. Dus dat is op zich wel belangrijk. En vind je het fijn dat ik Fries inderdaad praat, dus dat je opvoerd bent? Ja, vind ik wel mooi, want we zijn echt tweetalig, dat is echt handig. En keer laatst heb ik toen een heel random verhaal in dit, maar zij hier in jou al je van de tegels, dus al je van die gedichten. Oh ja. En daar waren 2 oudere vrouwen. Eén die kon geen Fries lezen, maar die wil wel graag weten wat er staat. En de andere die kon het meestal goed lezen, die kon het meestal goed zien. En ze heeft al je meestal tevreden van, oh wat stond je dit en dat. En toen had ik haar dus mooi kunnen helpen, dus dat vind ik wel... het is wel handig, van ik kan je al wel redden de man. Ja, dus je zoals een voordeel als tweetalig opvoerd bent. Ja, ja, het is eigenlijk alleen maar handig. Soms zijn je een wet in het Nederlands, maar verder dat kan gebeuren. Of er zitten al je meesten van, oh, haast een accent, maar nou ja, dat maakt het echt net. Nee. Ik heb brandwacht van me. Maar zullen die daar komen? Of... Daar? Die kant wij? Ja, maar ja. Is zo... Nee, nou, ik het vast van me. Ja, nou, jammer. Ja, nou, saai jammer dit. Nou komt er aan. Die komt je heen, hè? Die komt je heen. Ik moet zelf die microfoon maar. De loodsman is al later het brandwacht gebeurt. Ik maak af en toe die loodsman. Ik zet hem pak gewoon die microfoon bij, dan loop ik er eenmaal, hè? Dus om Matthijs van Nieuwkerk. Ik trok links dat ding weer in de kanus. Nou ja, van weer fort. Het is apart brandwacht. Ik denk dat ze gewoon om koffie gaan of zo. Wat ben je om met douane, meneer? Wat is dit voor activiteit? Onkruidbranden. We maken de kaders hier skiën, meidje. Oh, oké. We maken de hele ronde van de kaders hier in de stad skiën. Ja. En dan word je weer mooi netjes. En zo nou die onkruid, dat gaat er hitte deze. Maar net mijn spuitje, nou. Nee, En zo vroeger hier zo wat, niet wat vergeten, maar dat mijne meer. Dus dan maar doen we wat hitte erop. En dan doen we de laatste keertjes die we net met de hand kunnen doen, die pakken we naar saaien. En dan houden ze mooi skiën begin van die. Ja, want ik zei hem juist ook al van mij daar bij de kelders dwalen. Alle kaders in de stad. Zeg Alle maar. kaders, oh ja. Ja. Maar even niet in Del. Ja, we gaan nou de bandstijd joert. En dan morgen gaan we bij elkaar verder. Oké, dus maar hoeveel kilometer kade hebben we eigenlijk in Ljouwt? Heb je enig idee hoeveel kilometer dat is? 14 kilometer? Ja, gaat 14 kilometer door. Vrij specifiek wel, laat ik zeggen. Ja, zoiets, ja. Ik ben het net helemaal zeker, hè, maar het is best een ietsje, ja. Ja, helemaal low. En Jorin is ooit bij Del? Ik ben in een zaaien bij mijn jongens, ik begeleid ze. Er zijn al jongens die moeten een beetje werk leren of ze gaan beheining of wat ik maar. Maar dat bestaat bij ons net. Ja. We hadden gewoon als werknemers mee en we hadden deze wat mee en dan hadden een leuke dag. Mij zo ervan. Nou, mooi boet nog een slag. Ja. Maar dan kun je me zo voorstellen, dat je al die kaders bij Del en dan vind je ook wel eens wat. Of net, dan valt dat. Nou ja, de omgeving zo wat. En, wat er daar is, ja, we beleven wel van alles, ja, soms. Ja. Net alle mensen vinden het leuk als we bij de wemboordjes gaan en dan, maar dan hebben we schermpjes bij, maar... Oh, zeg, ja, ik sta waarom net anders? Sporten, dan doen we met biaselmachine, hè. We doen ik met een biaselmachine, maar dan doen we hier in de band staat hoe dan net, want dit randje is eigenlijk, nou ja, dit gaan we van een morgen al dingen, dus... de assistentjes vallen wel op mij, maar we doen ik wel met zijn stielbiaseltje. Dus je bij de gemeente met de grote machines net bij de elke en dat pakken wij dan. Oh, ja, nou ja. Ja, dan kunnen ze van Semmer bij mijn heatwater doen. Ja, dat is ook wel zijn van het heat water, ja. Wat is ook beter dan branden of heat water? Als je nou kiest wel prima in branden, omdat het een beetje fijn onkruid is, maar heat water geeft wat meer de groen in. Alleen als je die vervuiling, als je zon erop les, als je daar heel makkelijk onkruid heel dit water. Dus dan doen we dit nou in de winter, dan is het mooi skin en dan kun je het wat makkelijker bijhouden. Dus je dat op de gemeente zelf. Als je de gemeente huurt u in en dan heb je al wat meestal mee. Dus ik ben hier nog met 12 in, dan werd je man mij dus behaast. Ja, ik denk ja, op de andere kant ben je er nog. Oh, ik nou ja. Dus, ja, daar doen ze de eerste behandeling en nu doen ze de nabehandeling. Ja, dat is nou joh, mooi bekend. Dan zou je een mooi netjes zitten. Ja. Kerst me wel? Ja, ik heb wel gezien, ja, maar dan ook van hem. Hij is echt fan. Ja? Ik zie wel eens wat op social media voorbij komen inderdaad. Oh, ja. Zeker. Ja, ik doe mijn best jongen, maar we doen wat erin te gooien. Ja. Praat ik Fries dan net? Ja, lief ietsje. Nee. Nee, praat je in Fries? Ik kom uit Harlingen, dus dan spreek je Harlingers. Dan spreek je geen Fries. Ja, lijkt er wel een beetje op. Ja, dat is Fries toch? Ja.
Ja. En we hebben hier in onderwijs daar dan? Een huis. Naar huis. Een fotoshoot gehad. Jaren 20 spul. Fotoshoot? Oh, fotoshoot, waarvoor? Voor een vriend van mij die gaat afstuderen met de fotograafopleiding. Moest ik even jaren 20. Oh, zo, oké. We hebben die foto's te zien. Ja, nee, dat was in in mei. mei. In mei. In mei? Ja, Maar we nee worden dan? geëxposeerd in Drachten. Ja. Draag in het museum daar of zo? Ja, Of, zoek maar of je komt kijken. wat zei je? Ik zeg, zoek maar of je komt kijken. Ja, maar is er een officiële opening dan van of zo? Of, Weet ik niet. Weet ik net. Geen idee. je weet er niks, ik vind er niks van. Nee. Maar wie zo waar het komt dan die foto's? Waar werd ze te zien ben dan? Waar worden ze exposeerd? Voor zijn opleiding, afstudeerprojecten van de fotograafopleiding in Drachten volgens mij. Oh, hebben dus ze gewoon een in de squad fotograafschool. Ja, Ja, maar we hadden eigenlijk gewoon een grote bag. Oh, wat Ja, om jou aan te spreken, zomaar. dan? Oh, zo, ja, je moet eigenlijk heel niks vertellen. Nee. Ik dacht, We wilden gewoon even met je praten. ja, nou, dat doen we nog wel weer. Ja, ik denk, dat doe ik gisteren dat zo. Kijk, fotoshoot gewoon. Dat denk ik net. Ja, dat zul je beleven zeggen. Zeg, je gaat het skil kregen dat ik je wat vregen denk. Nee hoor, nee. Nee, maar hartstikke leuk je weer te treffen, zo toch? Ja, toch? Wat doe je met zit zelf ook op de fotograafopleiding dan of zo? Iets oors? Of, Ik doe kunst, ik maak kunst. Oh ja? Ja. Wat voor kunst dan? Ik maak tekeningen en muziekvideo's voor mijn eigen muziek. En exposities ook met kostuums en weet ik veel wat allemaal. Kloffie heet ik. Kloffie? Ja, we hebben die vrienden op de... Op Instagram. YouTube en Instagram met 3F. En ik heb Soundcloud. Oh, ja, Ook Kloffie leuk. is die naam dan? K, L, O, O, F, F. I-E. Dubbel F. Oké, wel jij koffie, staat maar dan zonder L. Met L, Ja, sorry. precies. Ja. precies. En ooit dan open ik de Coffee Shop. De koffieshop. En daar kun je dan kleding krijgen, neem ik aan. Ja, Of, ja. koffie. Ja, koffie. Is het niet zoiets? Ik wie laatst in Jereveen, die vond ik echt een soort van, ik weet niet hoe die shop heette, maar hier is echt een soort van grappige naam voor 1200 kledingachtige shop. Maar Nou, gewoon je had koffie. hier ook de Kloffiewinkel hier. Ja, toch wel? Op de Ja, s- oké. ja, dat was in die straat hier parallel aan, zeg maar. Maar ik was heel blij toen ze failliet gingen, want toen had ik mijn naam weer terug, zeg maar. Heel blij. Yes, die stiert ervoor. Yes, yes. Ja, te feesten. Ja. Stier ervoor te Wat feesten. ben je maar aan het doen dan? Ja, ik ben al op paard, maar Freek in stage bij het bureau. Ja? En David en ik stage. Oh, goed. En Freek doet echt camerawerk, maar ik zei, ik is of trofilm doen. Die had er niet mee op. Maar ik zei, Wat weer het week al? normaal ging ik zelf met de camera, want ik ben natuurlijk aan het vloggen. Ja. Alleen dan nou dacht ik van, hé, we hebben nog meer stagiairs, dan kan ik niet een microfoon bij houden, dan kan ik gewoon de handen vrij. Nou? En dan kan ik gewoon, ja. Wat zei? Dat is zo net al gedaan. Wat zei? Wat? Nee, ik zei, moet ik de stagiaires even filmen? Want ik heb Oh. zelf een AV-specialistopleiding Oh, ja? gedaan. Dus hij zei, oh kijk. En toen zei ik, oh dat zijn vast mensen van de filmopleiding, zeg maar, die een of ander project moeten doen of zo. Maar je bent gewoon de Frieske vlogger. Ik denk dus- gewoon van, ja, zoals je erin was stage, dus een project is stage. Maar als er in precies. principe stage bij de Friese vlogger of iets hoort, dan komt hij in een oor, had hartstikke dezelfde jassen die jongens, ja. denken maar. Ja, wij wel. Hè? Wij Soort wel. van jassenbroeders. ook wel op het model Ja. zou kunnen staan. Ja, inderdaad. Ja. Hartstikke op, wist je ook model Nee, was ik dan? ben geen model geweest. Jaren 20 model? Nee. Nee, hier is voor mij net zo'n felle kleur. Nee, ik ben jaren 80 hè? Ja, dat is een 80 model. Ja. Nou, best dan wat je mobiel in denkt. Ja, weet. Aangaan aan kennis te maken. Ja, dus je gaat de hand vrij nou, hè? Ja, nou, ik ken nog wel. Steeds een koude hand, maar goed. Dat mag ik. Nou jongens, leuk om je te treffen, hè? Hey. En we zien goed naar de foto's, hè? Hey, en een filmpje. Deze. Ja, is goed, hè? Ja, wat zeg ik vreemd? Ik weet eigenlijk net zo goed. We hebben hier onderwijs net daar. Nou ja, ik had net even een crew samengesteld voor een project voor school. Oh, wat voor project ga je doen? Nou ja, het gaat over paranormale activiteiten. Dat is zeg maar een beetje vast te stellen in Leeuwarden. Ja. Ik weet niet of dit is wat jullie zoeken trouwens, maar Nee, dat weet ik niet. Maar de paranormale activiteiten in Leeuwarden? ja, precies. Ben je er dan? Nou ja, de vorige keer waren we naar de Underground geweest. Wat, ja, naar de de Underground. die underground? Wat is Ja, dat? in Leeuwarden. Nou ja, dat zijn eigenlijk gangen die onder Leeuwarden lopen. Ja. En hier hadden we een paar jaar geleden een project over gemaakt. En nou ja, eigenlijk roept dit me wel toe. Dus vandaar dat ik zeg maar weer even bezig ga in dit vakgebied. Ja. Want ik heb wel zeg maar, nou ja, heel veel professionele equipment. Ik had net nog even wat sari gekocht. Wat heb je gekocht? Sari. Sadi? Ja, dat kan je dan afsteken en dat reinigt. Oh, oké. Maar is er paranormale activiteiten in de ondergrondse gangen hier in Jout? Nou ja, eigenlijk wel. Nou ja, Oké. niet superveel. Maar hey, ik weet niet. Maar kerst het meten of zo? Kerst het vielen of hoe maak ik het zien? Hoe komt het je hebt erachter? wel van die energiemeters, dat je zeg maar kunt voelen van... hey, hier is energie, heel veel energie, maar Ja. er is niks. Heel vreemd. Dan heb je ook nog van die warmtemeters. Ja, En ja. dan kun je zeg maar ook
constateren dat het zeg maar, ja, er zit eigenlijk wel iets. Oké. En soms kun je dat ook voelen van, hey, ik voel hier koude vandaan komen. Ja, hè? Het is heel afhankelijk van wat voor geest men dan, heeft. Wat de probleemstelling is. Oké. Oh, dat is wel nieuwsgierig, maar doe best wel een keer, verstaat trouwens goed Fries, kan net? Ja hoor, ik spreek het gewoon een klein beetje, heel klein beetje, maar ik versta het echt perfect. Maar als je hier dus, dan ben je dus gong onder jou toch, en daar is dus, daar gist je best wel eens invest en dan had je dus field van, hier is meer energie, daar is meer, maar had het dan te krijgen, waar te krijgen? Een soort van geest dan of zo? Toen hadden we toevallig geen Ouija-board met ons, dus we konden niet echt communiceren of zo. Nee. Maar dit keer gaat het heel anders lopen hoor. Wat zei ze deze? Dit keer gaat het heel anders Ja, lopen. hè? En wanneer zie je dat dan? Nou, binnenkort ergens. Maar kijk ik mij of net? In de komende weken. Ja, u mag eigenlijk wel mee. Als u Ja? een crew mee wil nemen, dan mag dat gewoon. Ja, dat lijkt me wel leuk, gewoon nieuwsgierig. Oké. Was het een kaartje of zo? Noem Ja, maar maar op. alleen voor mijn YouTube. Dus Sorry, hè? alleen voor mijn YouTube. En dan wordt u geleid naar video's die ik dan maak voor de hobby. Maar Oh, die hebben niet echt zo, veel ja. te doen met... Maar ik kan wel even een nummer uitwisselen of zo. Dat ik die nummer of doe krijg mijn nummer zoiets, maar... Oké. Ik ben trouwens Eduard, ik zou me even voorstellen. Hallo Eddie Bart, ik ben Jasmine. Jasmine, hoi. Oké, dan stuur ik u eventjes een berichtje. Ja, doe maar even. Dan, ik ben wel heel benieuwd, jongen. Een paranormale activiteit. En neemt u uw crew dan ook mee? Of, Ja, nou, zal misschien ik wel, mijn maar even zien. Ik weet niet wanneer het is, maar even zien hoeveel mensen komen mij gaan dan. Oké, Maar, want ik heb al een crew van 5 mensen die meegaan. Oké. Dus, Oh, heel wat, dan ben je heel veel mensen op een paard. Is het beter om met meer mensen te gaan of net? Dat is heel inconsistent. De resultaten daarvan zijn Ja, het zo. is niet echt... want het is best wel mogelijk, Ja. maar het kan het ook wel afschrikken. Maar anders dan, anders kunnen we het ook nog wel eventjes een keer apart doen. Dat ik... Nou, ik ken wel alleen nog maar eventueel. Ja, dat ik deze mensen gewoon... Oké, Sorry jongens. geen Dat is echt probleem. prima, hè? Maar, want ik bedoel, dat is op zich. Dit is ik meer dat we nog even moeten experimenteren binnen met deze grotere crew. Even zien hoe dat werkt en zo. Hè? Maar het werkt wel heel handig zo met een microfoon en ik ga gewoon de handen vrij. Oh, ja. En dan kan ik gewoon zo maar iedereen. Ik heb u even een berichtje gestuurd. Kunt u even zien? Ja, kun je zien? Even zien, jongens. Ik denk dat mijn publiek het ook wel heel nieuwsgierig vindt, ja, om te zien dat het. Oké, heel Ja, cool. hallo, Want ik Jasmine, wacht hè? nog een beetje op equipment. Is het oké als ik even een foto met u maak? Ja, tuurlijk, ja. Even zien. Ja, lukt het zo? Ja. Lukt, ja? Slagen, wat ik zei, slagen. Even nieuw contact met Jasmine, ja. Ja. Dawn staat hier nu, maar. Precies, ja, nee, dat is een beetje van de artiestennaam. Ik doe ook wat zangwerkje naast, dus Wat doe je? ik zing ook wel eens Oh, ja. nummers. Oké. Ja. Kun je het ergens jaren? Kun je het ergens vinden? Ja, op mijn YouTube. Wat is in YouTube dan? Dat is. Ik heb wel een kaartje daarvoor. Oké. Dus dan kan je boosten inderdaad, ja. Pardon? Nee, ja, zou je boosten? Zo ja, tuurlijk. boosten wel. Dat is voor die equipment, om dat in te doen, zeg maar. Ja, zo, ja. Oh, dat is scary, ja. Oké, Leuk, niet te leuk. veel oordelen over Wat het zeg je? design. Niet te veel oordelen over het design, want het gouden kaartje, net als Willy Wonka. Ik dacht van, hé, dat is wel grappig. Oké, ja. Best, goed. Goed, hey, hartstikke bedankt. Leuk om je getroffen te hebben en weer in contact te houden. Want ik ben heel Ja. benieuwd. Oké, heel mooi. Heel Ja. mooi. Want het is best wel een professioneel project waar we aan werken. Dus, Oké. Is het een opdracht van een bepaalde iets? Of, nou ja, eigenlijk had mijn school mij verteld van, we willen wel een opdracht zien. En dit is iets wat me aanspreekt. En zij Ja. waren vrij genoeg om mij dit te laten doen. Zij waren open-minded genoeg daarvoor. Dus daar ben ik wel blij mee. Maar en voor welke school is dat dan? Voor welke opleiding? Oh, dat is van de neushoorn daar. Van de? De neushoorn. Oh ja, Verda. Verda. Maar wat doe je dan? Is de film? Of, Ik doe film, ja. ja, oké. Inderdaad. Maar ik heb ook nog wel hobby's daarnaast, zoals dit. Ja, snap ik, ja. Nou ja, dank u wel voor het interview. En, Ja, je ook bedankt.